langs de tegenmasblaasbrug, de cameraploeg is bij. Valse veel winselen. Vastelavond samen. We staan in Leven, bij de Nieuwe, hè? De Nieuwe, ja. Klopt, ja. Stel er eens even voor. Ik ben Prins Roy de Eerste van VV de Tuinhagedissen. Hoe leven? En wie heeft ze in het dagelijks leven? Roy Langekamp. Waar duizen ze wel? Ik werk op het laboratorium. Ik werk op de kwaliteitsafdeling van een bedrijf die maken medicine en voedingssupplementen voor vee. En door ja, goed, het controleren van grondstoffen en eindproducten op kwaliteit. Dat doen we. Dat is gewoon te combineren met een taak als prins. Ik hoop het. Ik heb verlof aangevraagd, maar het is nog niet allemaal goedgekeurd. Dat was spannend dan. Ja, dat werd wel spannend, ja. Dat klopt, ja. Ja. Wie lang weet zal dat ze prins geweest? Eind september, begin oktober. Dus dat is vrij laat, maar het was allemaal zo beslist. Ze dus niet lang in spanning hoort. Nee, ik ga je niet verwachten, eerlijk gezegd. Nee, meestal komen ze altijd, rond de zomer, eind augustus of zo, komen ze altijd wel een keer langs. Maar ja, ze kwamen niet, dus ik dacht, oh ja, ben ik dit jaar nog niet aan de beurt. En toen kwamen ze alsnog. Toen kwamen ze alsnog, ja, met een smoesje. Ja. Heb je ook een spreuk? Ik heb een spreuk. En dat zijn 2 woorden, 8 letters, beertiet. Nog één keer dan. 2 letters, 2 woorden, 8 letters, beertiet. Dan gaan we samen. 2 woorden, 8 letters, beertiet. Onze nieuwe voorganger voor het seizoen 2016-2017 hier bij de Tuinhagedissen in Leven.